Breda Nu. Je weet het meteen. Een maand lang staat Breda in het teken van grafische vormgeving. Het festival Graphic Matters wordt gehouden in en om het voormalig Breda's museum. De exposities, talkshows, workshops en rondleidingen zijn te bewonderen tot en met 22 oktober. Graphic Matters is deze hele maand en deze staat al heel even buiten. Dat is ons tweejaarlijks posterproject. En uit ik geloof 3000 inzendingen uit iets van 90 landen hebben wij deze 60 posters gekozen. Die we hier de hele maand exposeren buiten. Hier binnen hebben we ook een overzicht van Studio Smack. Die hebben die videoclip van de staat gemaakt, The Witch Doctor. Waar iedereen zo rondjes om elkaar heen rent. En daar hebben we nog veel meer andere animaties te zien binnen. Hier in de binnentuin, laat het maar noemen, van het museum. Een overzichtsexpositie van Klaus Tech. Dat is niet alleen een ontwerper, maar ook een jurist, een advocaat. En hij is 41 keer aangeklaagd voor zijn posters. En die heeft allemaal die rechtszaken heeft hij zelf ook gewonnen. Dus dat is wel cool. Ja, net zoals afgelopen jaren, is al 10 jaar bezig eigenlijk. Het heette eerst Graphic Design Festival Breda en nu heet het Graphic Matters. En het fijne is dat je nu op één plek zit, is dat je makkelijker te overzien allemaal. Want eerst raakten mensen ook nog wel eens verdwaald in Breda. Dat kan blijkbaar. En nu zit het allemaal op één plek en dat is gewoon echt heel erg handig. Dat beeld is super belangrijk in onze maatschappij en je bent er altijd en overal mee bezig. En dit festival laat je er iets bewuster mee bezig zijn op een mooie, leuke en toegankelijke manier. Goed, dankjewel. We gaan het zien. Breda Nu. Je weet het meteen.